Ja, dan zaten we terug hier. Schönen Nummer zu alle Jünd. Schönen Tag für du. Jack Reimer, Thiessen. Wir reden über das Thema von Grult Junt Nich. Über uns Plautdietsch Volk, von wo wir gekommen sind. Wir haben von 10 bis 12 Botschaften. Mit Fernsehen, wenn die alle anhören deden. Wir reden über uns Gemeinschaft, uns Plautdietsch Volk, die Gemeinschaft mit dem Judenvolk. Wo verstehen wir die Offenbarung? Was ist der Herr jetzt für uns? Von wo sind wir gekommen? So ja, hört ihr an und lass der Herr jetzt dahin schaffen. Wir reden nu wieder, von wo wir ein Video abgeben. Wir fangen diese Reihe von Botschaften an mit Grult Junt Nich von dem Heiligen Geist. Das Beispiel von den 10 Jungfraus. Die 5, die anbedacht viel geworden wären und tierig geworden wären. Und wir hadden sich verbezeld, man allem taub, da wir nicht noch Eil. Da wir nicht noch Heiligen Geistes, da wir nicht noch angeschmärzt, glatt an die Gemeinschaft von dem Heiligen Geist. Wird dit Platz zijn ook nog een oorzaak zijn. Dat de Heilige Geist zich terugtragt von uns als Plautdietsch Volk. Dat we immer noch ein schwer, ein unberedenes schwer, ein unverseintes schwer, ein ungeheiltes schwer macht drauf von ein paar hundert Jahren terug, dat we dat geschreven hebben, dat we dat inheimische Volk im Land, dat we dort unbiblisch, ungeistlich, unverständlich behandelen. Als dat möglich, dat is de vrouw wat ik heb. Zeg Gott, ik leef ganz neben Gott is ons gnädig. Ik leef ganz neben Gott wat zich te ons betalen, want wie aan dit sterk worden van harte zeker, hij wordt. Tim dit, en klein met voorstellingen maken, dan ben je veel maar waar ik je een check vertalen. En die check waar je vertalen was, dan wordt je check, dat houdt zich aan tussen ons Duitse volk, Manidische volk, van States in Kanada oder wherever von den Amerikas, naar Russland fahren und dort mit dem Russ ans Verseinen. Das ist eine Geschichte, die ich nicht selbst belebt habe. Ich habe mit belebt, ich habe nicht selbst gewusst. Und die Geschichte, wo ich frei sei, das hat ein Mann belebt, das ist ein Jake Dickerev von Altona. Ich früher am letzten Fried, ich sehe, ich hatte Fried, ich kann die Geschichte vertalen auf diese Videos. So, ik heb die vriend gevraagd, so ik was zien noemen gebruiken, zien die check vertalen, om dit uitbrengen wat ik je zei wel. Dus Jack Dekker wie ook met een van die reizen wat wie ik gemaakt hebben, wanneer we naar Israël voeren, naar Zwitserland. Jack wie niet in Israël, maar Jack voer met mij maar eenmaal naar Zwitserland, naar de Schweiz, wat we daar een topkomst hadden over. Wat ik laatst op een ander video van de deed van vrijheidszeker van Sean afnemen van ons over de catechism wat we opgeschreven hebben van de ganze uitschlussplan waar we dem zo zeer misbruikt hebben en vandaar naar veel steden zeer misbruikt wordt tem dat de kerk zich kan zo zeer fleischlich afreichen aan dingen wat voor het niet wichtig zijn maar de God is. En dem vlug maar afkrijgen van ons Duitse volk, Amischit, Hadatoschit, Manidische volk, dort wie de groep naar de Schweiz gefahren en har daar alle op ons doorgezet en tem dort schwer en dem vlug maar breken, dan we ons een paar dagen tijd om daar even beden en even bussen doen en ons volk zijn met lijf naar Johannes 17. Jack Dekker weer ook op de reis, maar op een andere gelegenheid, dan een dag daarna, dan wacht Jack Dekker even op. Het is een jonge man, heeft een stuk 7 of 8 jaar. En God zegt hem daarna, hij zal zijn scheid zien, 22. Gleich weer zal hij holen gaan, daarna. So hij staat op, je hebt hij holen. Zet zich hem zo voor doel, en valt hij op. Dan sagt Gott, guten Tag. Dann sagt er, Tag. Er weiß nicht, was er mit soll. Dann sagt er da und checkt er. Dann einmal kommt dann eine große Rad. Eine Rad, ja, eine Müs, eine Rad. Fliegende Wutterleidingen und fliegende heite Wutterpeps, kommt er darauf gerannt. Und sagt er an der anderen Kant, stof gleich ver haben und checkt ihm da an. Eine große Rad. Danach. En dan zei de Heer Jezus am scheid. Dan schudt der Rad uit.
En dit weer een raad, wat zij als een familie al lang hadden verzacht dood te maken. Die weer een zeer klukke, je wetste raad, ze kunnen niemals grijpen, ze zouden manchmal, die vergnaat alles im huis, ze kunnen vol abstalen, ze kunnen jaf abstalen, ze kregen never. Maar een dag, dan waakt de hele jes hem op, zegt, neem die scheid, go zat die hem tjala doel, dan brengt hij de raad voor hem aan, schiet hij dood. En dan zie ik aan mijn hart, wanneer God dit doen kan met dit dekkerhef, dan wil ik zetten checken, dit mens heeft een opgave im leven, wat God hem moet opgeven, en dan wil we mensen nog maar doen. We worden zetten checken wat hij wil doen. En een dag valt het man bij, hij valt erop van God, hij zal met een groep andere arbeiders met een missionsgroep zal hij naar Rusland varen. En hij als een man wat in Canada lessons heeft, tem waterleidingen en tem waterruurs en tem zo'n alles verleiden. En tem hem hier water verleiden. Dort heeft hij lessons. En met die lessons kan hij in Rusland een visa krijgen. Tem dat hij kan in Rusland varen en een gezelschap uithelpen met deze buur, wat de missionsgezelschap is, wat hij een beste wat van kan. En ik zat er bezig en ik wonder, oké, deze mens gaat naar Rusland. Daar heeft dus een brandend aanleggings. En God kan hem daarna zeggen, hij zal opstaan en zijn gescheit nemen, zijn flint nemen en gaan naar Radscheiten. Ik wonder wat er wat passiert in Rusland. En deze mens mag rijden voor, en wat zij rijden mag hem voor, komt er een andere profetische woord over deel, wat er zegt, dat wanneer Jack Dekker wordt naar Rusland voor, die wordt een sleutel naar Rusland dragen, en aan Rusland wordt hij een grote ijzeren voet opmaken. Dat een zoveel mensen wat gevangen zijn, besonders vroeg in China, en irgendwo in een diepste tunnel, en een cave, en een laag in de eerd, daar wordt hij een ijzeren voet opmaken, en daar worden zoveel mensen uitkomen. Vrij worden. Nou, whatever dat meint. Dekker heeft voort naar Rusland. Hij vliegt, en in Rusland, bij Noosbezorg, van westen bij het oosten, van Moskou bij Siberië, aan je verre maat. Noosbezorg. Dat is een grote stad, daar vliegt hij aan. En hij is daar, en hij vangt aan te schaffen, en hij deed zijn arbeid daar. Woede peps verleiden, peps opschrijven, huisjes opstalen, banjos opstalen, door aan het missionshuis. En hij schreef me een e-mail terug en zei, Frank, dit niet. Wat zou ik doen? Hij is niet aan. We schaffen hier, het is alle fijn. Maar ik weet dat, ik zie hier voor van de oorzaak en ik weet niet wat de oorzaak is. Nou, we beden hier op dit ding, we zijn hier in Canada. En ik schreef hem terug, Jake, wanneer ik moedloos, ik weet niet van wat ik zei wel. Ik weet niet meer wat het Hopninj nou verzekerd te troosten, maar ergens en waar, wat passiert is. Wie dat worden aanworden niet, weet ik niet, maar met dat wat God in die leven gezegd heeft, en met de raad wat die geschoten heeft, en met dem andere, dat profetische woord wat over die gezegd wordt, de wat passiert. Ik weet niet als wie dat worden aanworden, maar ergens wat passiert. En hij blijft er bij hem schaffen. Op eenmaal schrijft hij me een e-mail. Er zijn mensen aan gekomen, die hebben gehoord, en die zijn aangeworden, hij is een Dietscher, Plautdietsch, maar niet van Canada. En dat is een ganz opgereden geschichte. Niet in de mensen die hij schaf, maar de tjoike die bezit eraan. En op eenmaal wordt hij aan, dat er zijn mannen, ältestes, van een paar verschillende grote tjoike, wat meest ganz over Rusland, kleine tjoikjes hebben. En dat zijn leiders wat de tjoike vertreden doen, ältestes en predikers van meest ganz over Rusland. En deze mensen die hebben al jarenlang gebed. En jarenlang God gepraat, dat zij wel allemaal ergens voor een mens vingen, van die Maronieten, wat Rusland jaren heeft in de Oekraïne uitgejaagd en vervolgd, en die mensen wat er uitgestoken zijn, naar steeds in Canada, van die mensen willen ze maar één mens treffen, want zij willen tjenen dit, zij willen maar tjenen van RSD uit. Vrede maken, zij willen van RSD uit tjenen, bis ze dan dat die woont van een betere wereld,
zwischen ein Volk und andere Volk, sie will das raufnehmen von der russlandischen Seite, dass sie in Erdzeug können geheilt werden, dass die Helden jetzt können Freiheit kriegen, die schon wollen sie rauf haben von ihr Land, was Russland hat uns angetan an der Verfolgungszeit. Tja, irgendwas hier? Hat Gott irgendwas getan? Was legt ihr an? Der nächste Sonntag, der letzte Sonntag, was Jake in Novus besucht wird, dann jaft er ein Grult fast. Und die müssen nur, was Jake da, für wem Jake schaffen hat, die sagt, das ist ganz was Fremdes, ganz was übernatürlich. Er sagt, diese Menschen sind arm, die haben sehr wenig. Aber das Fast, was die hier geredet haben, was die dort angespannt haben, das als some Monat wird, was die Menschen dort angetan haben. Und das ist ganz fremd, ganz unbekannt, dass so hastig so viel Top gekommen wird und so viele Menschen. Und das andere Ding wird diese Lehrer, diese Ältesten hier nicht durch Novus besucht ist. Die werden zufällig durch von Sassville. Zufällig den Tag, wo Jake Decker en Novus besucht, op die steden zijn die Russlandse Tschorkeleraars op die steden. En wat er passiert, krijgt dat wat God had wilt. God had kunt Jake Decker de naam waken en zei zoals door een roodscheiden. God had kunt Jake Decker zei dat du was die in visa maken, wenn du de lessons hast zum huisje woederpaps leiden en banjopaps leiden en die wil ik gebruiken en du was voor met dem visa was du nog bezoekt voor van Altona, van Canada en Plautdietsch reden maar niet was du nog bezoekt voor en du was daar zaten en kraakte de ziel draven en du was daar zaten en dat ontvang nemen dat de Rusland te ons zei, wie zijn sorry. Wie vroegen vergeving. Wie waren bussen dan? Neem deze boodschap met naar Canada. Neem deze boodschap met naar dat Plautdietsche volk al die wat van Canada tot Argentina en dat tussen alle wonen en voordien dat alle zei. Dat wie als Russlander, wie hebben bussen gedaan. Wie hebben junt niet recht behandeld. Wie hebben junt vervolgd. Onze mensen hebben junt verjaagd. Wie weten dat vandaag dat die weer Christen. Die hadden er willen van het evangelium hebben en wie hebben junt verjaagd en wie vragen vergeving. En dat is wat er passiert. En Jake Decker heeft gezegd, trek die andere mensen. Weet je wat, verjaagt ons. Wie hebben junt niet recht behandeld. Wie hebben dat geschreven. Dat we het niet voor het evangelium brengen en dan hebben we dat naar de andere kant overdreven, want we aan die geschikt worden betekenen van Rusland, dan wil we dat antwoorden dat we hebben dat Russische volk, dat andere volk ook gerozen zijn getwild, zeer eklig behandeld. Het evangelium hebben we het niet gebracht. We hadden het gegenteil gedaan. Het beide is dat inheemse, Spanische en met het inheemse donkerhuidje volk in de Rus hebben we zeer bij ons behandeld. Wils wie wordt rijk, wie wordt pachpanzig, wie wordt groot. En nu als Dekker en Noos bezorgd en jane mensen vragen vergeving. En Jake Dekker knijpt zich en zegt, wie wordt ook aardig. Wie hier aardig behandeld. Nu is mijn vrouw vandaag. Jeder Plautdietsche wat me heert. Hebt je dit gehoord? Hast du mal jemals aan je dag? Wat dat gedaan heeft in die leven, van wie we gekomen zijn, de vlucht wat we ons opgeladen hebben, jeng dem Rus, en jeng dat inheemse Russische volk. Ik weet dat zoveel geschaft worden, krijg ik eerst gezegd, dat zoveel gedaan worden. Maar deze geschichte van Jake Dekker als nood, dat we dit weten, wil God één mens bereiken. De boek was één mens. In de Bibeltijd, de boek was één Jozef. De boek was één Daniel. De boek plus één Petrus. Tim de Cornelius naar de Reimer gaan, Tim dat derpreken. De boek plus één Paulus. De boek plus één Johannes, Tim de Openbaring opschrijven. Dat is niet gezegd dat de andere mensen niets te doen hebben, maar de eerste moet derpreken. De boek plus één Jake Dekker. De Noos bezorgd voor dat God dit kan beschikken. De boek plus één Frank Thiessen.
Kom dit ene ding naar Israël droog. Die ondertjan ook weinig en wanneer je voor zijn, gaat het zijn, vielleicht op God je hem naar een andere zweig van dit ding beschikken. Wat ik in vandaag moet spreken, wel, krijg ik eerst al zei, vink je top, red van deze zaak, bid over deze zaak. Dus verder aan dash. Wie zijn met jullie ene tjinger, red ervan, zeg ervan, dat iemand je bed opzij, dat God en de engel en de helden eerst dat je hier heeft, dat meer is dat te harte je gaan. Ik zie ook een van die wat er zegt wie weer aardig. Ik zie ook een van die wat er zegt te dem Rus en te dem Spanische aanhanger dat wie weer aardig. En ik wil geen waarde van batternis en mijn hem en mijn tjinger en grootjinger ha jeng ergens dunkelhuid ja aanhanger oder der jeng ergens Rus. Ik wil geen betere waarde van batternis en mijn hem en mijn vriendschap en mijn tjoik nog zal het eeuwig blijven. Ik wil bus hebben dat haar, ik wil Jezus in bloed hebben doen en ik wil voor nu aan vrij zijn. Dat is mijn gebed en dat is mijn wens. Dat kan passeren, maar als dit kan te harte gaan. Nog eenmaal hier, Frank Thiessen. Met deze boodschap zijn we nu te eind. Direct subscribe hier op YouTube. Vindt ons op WhatsApp of op Facebook. Schrijf ons een e-mail. Laat ons weten wat je dit hebt, wat je veel hebben deze boodschap. We zijn wellicht hem hier weer uittussen, maar van reden. Wat de hel je eerst schaft aan ons leven en jullie leven. Laat ons weten.